Curaçao plaatst zich voor het WK. Gisteravond iets na 11 was er een enorme vreugde-explosie hier op Curaçao. 0-0 tegen Jamaica met 10 minuten verlenging leidde er uiteindelijk toe dat Curaçao zich plaatst voor het WK voetbal 2026 in Amerika, Mexico en Canada. Het is voor het eerst dat we ons plaatsen. En we zijn ook het land met het minste aantal inwoners dat ooit zich heeft geplaatst voor het wereldkampioenschap voetbal. We hebben iets meer dan 150.000 inwoners en het is een hele bijzondere prestatie en dat leidde tot heel veel vreugde. Zoals ik al zei, om 11 uur barstte de bom op straat, in huizen. Mensen vierden feesten, werd natuurlijk ook uitgebreid gevierd bij de speciale plekken die waren gecreëerd. Onder meer op het Waaigat, waar heel veel mensen bij elkaar kwamen. En daarna vierden dat Curaçao zich plaatst voor het WK. Er was ook feest in Salinha, mensen gingen de straat op met vlaggen, toeters. Het is echt een hele bijzondere prestatie en het is ook heel mooi voor Curaçao. Daarom Curaçao